Goedemorgen. Je zag ook in het filmpje dat jullie op een heel plat stuk land zaten, maar dat is toch niet slim? Dan kunnen ze jullie zo beschieten. Ja, dat klopt. Alleen dan gaan wij dus met vuur en beweging, zoals wij dat noemen, voorwaarts. Sergeant-majoor Bert IJsing van het regiment Infanterie Johan Willem Frieso vertelt hoe de skiëtnis van stadhouder Johan Willem Frieso, hoe het ontstaan van het regiment Infanterie, hoe zijn werk in Srebrenica en Afghanistan, maar het zijn vooral de wapens die een soort indruk maken op de been. Ik dacht dat een lege tank maar iets van 20 km per uur ging of zoiets. Maar ze gaan veel harder. En liep het hij wat bij het leger? Jawel. Nee, dat niet. Wat was het dan? Geheim agent. Het zit wel een beetje in de buurt, hè? Ja, klopt. De lessen ben ik bedoeld om de been alvast te beloeken bij 18 oktober. Dan komen er 450 militairen van de Johannes Postkazerne uit Havelte naar Ljouwert. Om toch meer draagkracht te krijgen voor ons werk. Want ja, het bent 10 van bezuiniging. De feestjes zitten onder druk, dus... Ja, met name ook daarom.